En uiteindelijk gingen natuurlijk ook nog even de voetjes van de vloer, alhoewel niet bij iedereen. De laatste 15 jaar is dat gewoon niet iets wat ik eigenlijk helemaal mee doe. Dus als ik geborreld werd, wil ik het nog wel doen, maar anders niet. Maar geborreld werd er natuurlijk ook en geluisterd naar de nieuwjaarsspeech van de burgemeester, die mooie woorden had voor de afwezige Eberhard van der Laan en de aanwezige Femke van der Laan. En hij toonde zich een groot fan van openbaar vervoer. Goed en voor iedereen toegankelijk openbaar vervoer houdt de dynamiek in de stad. Er zijn een paar prioriteiten die de stad heeft. Dat gaat over duurzaamheid, gaat over bereikbaarheid, woningbouw en behoud van het fantastische sociaal weefsel van de stad. En er waren goede voornemens, politieke en persoonlijke, zoals het lopen van de Amsterdam Marathon. Ik ben begonnen vandaag 9 kilometer rustig, maar op zich ga ik er echt mijn best voor doen. Maak ik eerst een andere klus te klaar, hè? En dat is nog eventjes? Ja, verkiezingen 21 maart. Ik moet toch zorgen dat veel mensen mijn clubje gaan stemmen. Dat wordt heel spannend. Ik denk dat D66 een hele goede kans maakt om de grootste partij te blijven. Ik vind dat we goede dingen hebben gedaan voor de stad. De stad staat er mooi voor. Maar het wordt heel spannend, dat is waar. En verder waren er ook gewoon veel Amsterdammers. Het is heel fijn om hier te zijn met alle Amsterdammers. Het geeft echt zo'n gevoel, we moeten samen met z'n allen een heel mooi jaar van maken. Mijn persoonlijke goede voornemen zijn om de educatie rondom het slavernijverleden van Nederland zichtbaar te maken in het Nederlands onderwijscurriculum. En kon je er zomaar een Rotterdammer tegen het lijf lopen. Rotterdam, Amsterdam, wat maakt het uit? Het is BV Nederland en ik hou van Nederland, dus ik hou ook van Amsterdam. En het is gewoon een geweldige stad. Waar gisteravond werd gedanst, maar dus niet door iedereen. Ik moet zeggen, het ziet er wel gezellig uit inderdaad. Dus misschien bedenk ik me nog. Het zou zomaar kunnen.